vind wel dat jullie er veel voor over hebben hoor. Om naar zo'n dorp te gaan in Friesland. Dat is toch wel een sacrifice. Klopt. Veel mensen zeggen het ook wanneer ze horen wat ons plan was en dat we ineens in Friesland wonen. Hè? Sinds wanneer woon je in Friesland dan? Hè? Waar? Nou, het is niet slecht, maar het is heel rustig. En dat zijn we zelf niet gewend. Stel je voor, zij is niet op. Brandy Telg had een behoorlijke staat van dienst. Maar zijn groep de Groove Kings ziet er in Holland's Got Talent en hij won een hele protte prijzen, waaronder de World Battle in Berlin. Benediction Mensa won ook al een protte prijzen en hij ziet in het bootcamp van So You Think You Can Dance. Jay Visser is een breakdancer uit Ljouwert. Hij houdt ook les, maar hij is nou even bij zijn maten in Steenskip. We run this. Is dat jullie business? Ja, klopt. Dat is een bedrijfje wat ik ben gestart in 2011. En dat is eigenlijk ontstaan uit de kleuren van mijn oude groep waar ik mee was begonnen, God Skills. En vanuit We Run This gaan we eigenlijk onze hele netwerk opbouwen met ook de stichting wat we daarnaast nog gaan doen. En de stichtingnaam dat is een hele leuke naam, Progress in Amateur Dance. En we hebben het afgekort in PIAD. Het is goed vreed. In de Lawaai in Drachten houdt Kunstwerk een Urban Friday. Zo'n 150 jonge doensters uit de hele provincie komen hier in de kunde met alle soorten en maten van urban dance. Dikkie Knap van Wienjewaard rint al een skoft mee in de scene. Hij houdt een protteles op Squam, maar ook in de vezenis en in asielziekerscentra. Nou, wie ik in Stiers ga bij Benediction en Randy. Ja, mijn collega's. Hoe komt het erbij om die twee hierheen te hebben? Nou, die jongens ken ik al langer en we hebben gewoon een klik samen. En, we wouden gewoon een betrouwbare team bij elkaar hebben, een hechte team. Dat mensen ook kunnen bouwen en vertrouwen op ons, met lesgeven, workshops en optredens natuurlijk. Dat je gewoon een leuke team om je heen hebt, ja. Hun kracht is dat ze gewoon heel goed kunnen dansen en heel goed mensen mee kunnen krijgen. En ook overal voorin zijn. De Friese dansers nu zijn 100 keer meer gemotiveerd dan de Rotterdamse dansers. Ja, die vinden het helemaal geweldig. En het is allemaal nieuw voor hun. Dus ja, ik kan begrijpen dat ze er ook echt helemaal voor willen gaan. En in Rotterdam, dan heb je de echte fanatieke dansers. En dan heb je, laten we zo zeggen, die wat het al hebben en die denken ook van het is leuk, maar ga wel weer wat anders doen. Ga skateboarden of ga BMX'en of zo. Heeft je dat verrast? Ja, ik had niet verwacht dat dat ze zo gemotiveerd waren. 1, 2, 3, 4. Groot, klein. En dat merkt Benediction ook bij zijn breakdance workshop voor beginners en gevorderden. Ik zie dat ik heel veel energie geef en ik krijg het ook vooral terug. Daar ben ik heel erg blij mee. En ik zie dat iedereen aan het genieten is. Het lijkt wel of het iets nieuws is hier uitgekomen. Het is een heel toegankelijke stijl. Zoals je het al zegt, het komt van de straat. Dus het is een stijl, het zijn stijlen die gewoon opgepakt worden. Dat zit gewoon in het lijf, is niet gestileerd, is gewoon wat er in het lijf zit. Het is heel makkelijk begaanbaar voor mensen die nog helemaal geen ervaring met dansen hebben. Maar ja, ik zou denken, Rotterdam, daar moet toch veel meer werk voor jullie zijn? Ja, Rotterdam is wel veel meer werk, dat klopt ook. Alleen wij hadden gewoon zoiets van, wij willen ergens naartoe waar helemaal niks is. En waar je eigenlijk iets gewoon vanuit de hand gewoon net eigenlijk op kan zetten bijna. Je kan het bijna neerspijkeren zo. Alles wat onze ideeën wat we willen. En heel veel dingen wat in Rotterdam zijn, dat kunnen we natuurlijk weer naar hier brengen. En we kunnen de Rotterdammers weer naar hier toe brengen. Dus we hebben al hele leuke plannen eigenlijk wat we in de toekomst willen doen. En we hebben heel veel leuke contacten ontmoet. Kunstwerk, Atelier Magieu, Kunst & Co.
Omar Smits, daar werken we nu samen mee. En ja, met deze partij hebben we al leuke ideeën wat we eigenlijk op kunnen gaan zetten voor de komende jaren. Dus wij zijn sowieso nog een paar dikke jaren hier. Dus ik denk niet eens dat wij meer verhuizen. Als je aan mij vraagt wat is urban, dan is dat iets wat dicht bij je eigen hart ligt. Als ik urban dansers zie, dan zie ik mensen die met passie hun lijf inzetten om te laten zien wat ze willen in beweging. Als dat ene sjost, dan is het wel bij het rondje freestyle dat Benediction zijn les mij afsluit. Hartstikke leuk. Toch besloeg mij bij deze dag de volgende vraag. Urban is ontstaan op straat. Hoort het niet eigenlijk ook gewoon op straat? Urban, of het op straat hoort? Ja. Nou, op zich, hoe kan ik het uitleggen? Voor mij is... Ja, als ik... Kijk, je kan buiten dansen of je kan binnen dansen. Zo zie ik het, simpel gezegd. Maar waar dans jij het liefst? Waar ik als liefst dans? Wauw, dat is een goeie. Ik dans het liefst eigenlijk waar het sfeer heel erg goed is. En dat kind dus wijzen in een renommeerde cultuurtempel of gewoon op straten in Steensgeer. We Run This is de klaar voor. De officiële kick-off is op 27 april.